admiración, mi equivocación, mi que logró un lugar y dignidad de mi sociedad, mi mesterta, mi mesterta, mi mes, sonho. Als ik vanuit mijn positie in Amsterdam, daar werkend en wonend, om me heen kijk en ook kijk wat er op dit moment de laatste jaren aan sfeer in Nederland is ontstaan, dan denk ik, nou Raymond en iedereen in de zaal, a long, very long way to go. En dat in 4 jaar laten we bescheiden blijven, want de sfeer in Nederland is bepaald niet pro onze inspanning, meer van die Antillianen nou eens klaar zijn. Orgulho fugaz, mundo pa conquistar, ta guarda arriba mi portão de llamar, y mi no que queda atrás, tanto oportunidad. Dat is niet al zo lang. Als we terugkijken, laten we eerlijk zijn, de afgelopen 20 jaar, 25 jaar hebben we een reeks van projecten gehad van inspanning en ik heb daar een flink deel van meegemaakt, omdat ik ben al bijna aan het pensioneren toe, dus ik... Nee. Ik zal het strijden nog niet zo lang. Want een collega van een andere gemeente van die Brandenburg weer. Wanneer gaat hij nou eens een keer? Maar ik kan wel uit mijn ervaring zeggen dat ik me persoonlijk zorgen maak over de inspanningen. En ik wil er nu verder niet zo lang op ingaan, maar Amsterdam had tot nu toe relatief weinig overlastsituatie, althans in vergelijking met andere gemeenten. En zoals u weet, 1 incident een paar weken geleden in Amsterdam Zuidoost heeft ineens een volkomen andere focus gegeven, ook op het niveau van het college van WNW, het stadsdeel Zuidoost, ook als het gaat om mijn dagelijks werk. Ineens zie je ook in Amsterdam, en het is een heel pijnlijke ervaring, behalve het dramatische van het incident, een pijnlijke ervaring om te zien dat door zo'n incident, wat op zich het Antillianenbeleid niets kan doen, er toch een enorme druk ontstaat op met name op de repressieve kant. En Amsterdam heeft altijd gezegd, laten we nou niet dat als uitgangspunt nemen, als een zwaar punt nemen, laten we kijken hoe kunnen we dingen voorkomen. En je ziet hoe snel door de waan van de dag ook mijn werk en dat van mijn collega's onder druk komt te staan. O ayudo de Dios, lo mi enfrenta maldad y celebra bondad, mi mester. En dat vertrouwen is in de afgelopen 10 jaar niet 1 keer beschadigd. Daar ben ik trots op dat ik op die manier mijn kennis, mijn ook onzekerheden, de dilemma's kan delen met een aantal mensen die ik niet meer alleen zie als gesprekspartner, maar ook als vrienden. Waarvan je weet, ik kan je vertrouwen, jij vertrouwt mij en samen gaan we aan de slag. Als hij een goede huisvesting had gehad, was dit waarschijnlijk niet